even lekker een partijtje hout voor de kachel. Ik heb vanavond een vrije avond. En weet je wat ik dan doe? Ja? Ga ik lekker mijn kacheltje stoken. Ga ik lekker mijn wijf knuffelen en mijn hondje knuffelen. En dan pak ik lekker een potje bier of een whisky. Ja? En hoef ik lekker niks. Dat vind ik heerlijk. Drink je elke avond? Elke avond is misschien wel wat overdreven. Want als ik 's morgens moet jagen, dan moet ik scherp zijn. En dan kan ik wel een borreltje nemen, maar dan kan ik niet drinken. Ik hou er ook wel eens van om eens met een paar kameraden goed door te zakken, weet je wel. Ja. Maar je weet dat er heel veel te doen is, hè? Omdat er te veel gedronken wordt in Nederland. Ja, maar dat is ook logisch, want dat is levensgevaarlijk. Drank maakt meer kapot als dat je lief is. Ja, maar ja, jij lust hem wel. Echt? Wie niet? Ja. Drank is een geneesmiddel. Het zou in het ziekenfondspakket moeten zitten. Oh. Ja. Hey manneke, wat ben jij braaf. Oh, wat ben je braaf. Even een paar stukjes hout. Maar je zei het is een medicijn. Ja, het is een verlossing. Het geeft de stille een tong. De lamme een vuist. De geest uit de fles is dat je onderdrukte ziel, je trauma's en al je zooi, als je er genoeg van gebruikt, of naar mate van gebruikt, want die mate is heel belangrijk, komen die verborgen facetten omhoog. Nou, wat zijn dan die verborgen facetten bij jou? Trauma's. Nou? Bangheid. Verlegenheid. Spreekangst. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Ik heb hier mijn eigen gestookte whisky. Die maak je zelf? Ja, natuurlijk. Heerlijk, jongen. Ja? Beter wordt het niet. Met echte, echte Hollandse turf. Zo, genoeg ook. Ja, je moet... Als je moet niet zeuren. Heb je gezien wat... Hey, hagelstenen! Het hagelt. Maar kijk, het is helemaal wit buiten. Ben je dan rijk of niet? Kijk. Whisky. Gooi het die hout op de kachel. Lekker na zitten. Een jager noemt dat na zitten. Dit is mijn jachthut. Ja, jongen. Ja, pak ik even lekker een borreltje. En dan komen de laatste roerselen uit mijn ziel nog weer tevoorschijn. En de essentie van die roerselen. Drank is een opener van de menselijke ziel. Ja, maar waarom denk je dat te veel mensen nou te veel drinken? Omdat drank geeft je de weg naar de hemel. Ja. Maar als je hem op eigen kracht niet kunt bereiken, geeft het je de hel. Dan ga je elke keer teruggrijpen. Ik wil naar de hemel. Ik wil naar dat gelukkige stadium. En dan word je een slaaf. Dat is een heilig thema, man. Zo. Hij is op. Ja, dat is wel lekker, jongen. Lekker bij mijn vuur. Warm. Weet je hoe koud ik het gehad heb vandaag? Nee. Het regende vanmorgen. We gingen ganzen schieten. Ik was koud tot op het bot. Meer zien? Ga naar kijk.nl. Kijk opent je ogen.